fout. Hij moet niet zo van jou. Doe nog eens. Doe nog eens atjoe, Daniel. Heb je een beetje genoten van deze opdracht? Ja. Sylvia, ik begreep Sylvia dat jij uiteindelijk maar in je eentje op pad bent gegaan. Ik ben een beetje eigenwijs, want ik wilde eigenlijk gewoon de duinen. Hij moet gewoon niet zo van Daniel. Hoe kan dat nou? Ik denk, ik maak een grapje, maar ik steek hem echt aan, zoals van slappe lach. Nou, gewoon weer. Oké, doe nog eens een keer. Ken jij het? Ja, laten we kijken wat jullie er eigenlijk van gaan. Twee van jullie gaan automatisch door naar de volgende ronde. We weten straks, na de beoordeling van deze opdracht, welke twee dat zijn en dus ook welke twee moest. Hij moet gewoon niet zo van Hij jou. doet me gewoon na. Oké, doei.